Het is zover, jongens. We mogen aan de slag met Doom Eternal. Een game waar ik echt lang, maar dan ook echt lang naar uit heb gekeken. Ik mag mezelf wel een Doom-fan noemen. Ik heb alle Dooms gespeeld. Dus niet de eerste shooter die ik ooit heb gespeeld. Dat was natuurlijk Return to Castle Wolfenstein. Niet Return to Castle Wolfenstein. Wolfenstein 3D, sorry. En daarna kwam Doom. Echt insane. Ik heb Doom Eternal ook al mogen spelen. Dat was op de E3 destijds. Dat was 1, pleuris vet. 2, pleuris moeilijk. Dit is geen makkelijke game. Dat kan ik je nu alvast vertellen. Maar in plaats van over te lullen, laten we gewoon in de game gaan duiken. Ik speel hem uiteraard omdat ik de review moet doen voor GameKings.tv. Die doe ik samen met JJ en Skate. Beide ook wel fan van de franchise Doom. De campaign heb ik al gespeeld, maar speciaal voor deze video beginnen we gewoon heel even opnieuw met de nieuwe campaign. En uiteraard niet op een hele moeilijkheidsgraad, want wat ik al zei, dit is best pittig. Ik speel hem op Hurt Me Plenty. Geloof me, dat is plenty enough moeilijk. Here we go. Against all the evil that hell can conjure, all the wickedness that mankind can produce, we will send unto them only you. Rip and tear until it is done. Gaan we dit niet skippen. Fall back! No! They're everywhere! Jezus, wat ziet dit er gruwelijk uit, zeg. Stront is aan de knikken, jongens. Pray that he is watching. Please, anyone, if you can hear me, if you're out there. Attempting to acquire the Hell Priest signal. Nearly 60% of our planet has been consumed by the invaders. Deze remix zo fijn. The target is at Doom's Gate. Who it is he that they fear? Not man, or his armies. They fear the mark of the beast. Guys, I have located the priest's signal. I will mark it on your HUD. Glory kills zijn heel erg belangrijk. Dat zijn die slow-mo kills die je hier bijvoorbeeld net ziet. Je kan alleen maar niet knippert. En wanneer je dat doet, dan krijg je in dit geval wat leven terug. En trust me, dat is echt heel erg belangrijk. Dus geen Doom complete zonder de chainsaw. De chainsaw die zal heel erg belangrijk voor je zijn, want resources zijn scarce. En wanneer je de chainsaw gebruikt op een enemy, zie je, hij dropt een heleboel loot, vooral dus ammo. Want dat is schaars. Dat heb je nodig.
maak daar dan ook gebruik van. Je kan er niet unlimited gebruiken, want je ziet er misschien... Ah, er zit net mijn webcam overheen. Maar er zit een klein metertje. En dat gaat over fuel. En als je fuel op is, kan je die zaak niet gebruiken. Ik heb hier al wel even wat armor opgepikt. En deze kennen we natuurlijk ook. Mods voor de guns. En ga gelijk voor een sticky bomb. Sticky bombs zijn toch wel het allerfijnst. En dat is nieuw sinds de Doom reboot. Dat je gun helemaal kan modifyen. En dit is absoluut niet de enige mod. Er zijn er nog veel meer. Deze werkt als volgt. Kijk, die zat er fijn. Jolski, zeker als je zo'n oude nerd bent als ik. Het voelde heel erg als Quake 3 Arena, zoals je aan het rondrennen bent. Quake natuurlijk ook een id Software game. Back in the day. Misschien hebben mensen Quake Champions gespeeld. Daar kan je het ook wel redelijk mee vergelijken. Je hebt geen sprintknop, je hoeft niet te herladen. Ik zeg glory kills, blijf ze maken. Je gaat echt veel enemies op je afgestuurd krijgen. We krijgen nu twee dezelfde glory kills, maar ze zijn over het algemeen vrij gevarieerd nog hoor. Shit man, I love it. I love it. Ik zie dat er nog één demon moet zijn. Ja, ah, daar is hij. Kijk, de deur gaat open. En dat is dus over het algemeen wat je veel gaat doen. Areas clearen, deur gaat open, door naar de volgende en rinse and repeat. Maar geloof me, het is gevarieerd genoeg om het vet te vinden. My soul remains guarded. You can't. There he goes. Ziet er gruwelijk uit. Mijn god. Kijk, hebben we nog eentje. En dat is de full auto. Uitbreiding voor de shotgun. Dat gaan we niet gebruiken. Kijk, want we switchen gewoon weer gelijk naar onze... Sticky grenade, that is. Yeah, we already know that. Veel parcours zoals je ziet. Dit is nog helemaal niks. Het gaat nog veel gekker worden straks. Oh, nice. We mogen tegen deze...
vind dat echt geen chill beest. Ammo nodig. Daarom doen we deze move. Veel door het level heen springen. Movement is echt key in Doom. De weapon wheel. Heavy cannon, dit is wel een leuk dingetje hoor. Dat zul je zo wel gelijk zien. Finding an auto map station will reveal all undiscovered areas in the map. You can view the map in the map tab of the dossier. Cool. Zoals je ziet, de maps zijn echt groot. Kan echt een behoorlijk eind voordat je alles al hebt gezien. Zoals je ziet, we hebben ook dit gedeelte waar we net vandaan komen, hebben we echt de helft nog niet eens gezien. Exploration is ook key in deze game. Zeker voor extra's. Teruggaan naar de auto. Die had ik helemaal niet nodig. Deze hadden we nodig. Domme. Jesus! Oh, maar net op tijd. Woef. On to the next one. Ik zag trouwens laatst in de podcast van Joe Rogan. Er zat een van de developers van Doom. Ik ben heel even zijn naam kwijt. Volgens mij Hugo Martin. Ik weet het niet zeker. Weet je, laat anders maar even in de comments weten als ik ernaast zit. Maar
die wist te vertellen dat er in Doom Eternal niet gescholden wordt. De F-bomb wordt 0 keer gedropt. En hij had daar best wel een bizarre reden voor. De reden daarvan was... Hij zegt, kids gaan deze game sowieso spelen. Ik bedoel, ook al is deze game 18+, en hoe goor we hem ook maken, kids gaan deze game toch spelen. Nu kunnen we de game zo goor maken als wat we willen, met glory kills, noem het allemaal maar op, want het is echt oprecht één van de bruutste en meest gewelddadige games die ik ooit heb gezien. Maar die shit kunnen ze niet nagaan doen op het schoolplein. Dat was zijn redenering. En wanneer er gescholden wordt, dan wordt het problematisch, want dan gaan die kids dat nadoen op school. En true, fair enough, dat zal ongetwijfeld waar zijn. Ik volg zijn logica. Maar om daar de game op aan te passen, nu moet ik wel zeggen dat er niet gescholden wordt in Doom. Althans, ik ben er nog niet tegengekomen. Ik zal het niet missen hoor. Maar ik vind het wel opmerkelijk. Dat is mijn gedachtegang. Deze team aan deze kant. Kom hier, kom hier. Je moet je chainsaw. Dit moest ik. Kom hier dan. Yes, walking right in my trap. The cleansing of Earth is a necessary step. Energie hoor. Jezus. Glory kill was in dit geval niet nodig. Gun upgrade. Even kijken. Nou, hier hebben we die upgrades. Hebben we natuurlijk al. Heavy cannon, precision bolt, hold mouse 2 to bring up a semi-automatic loader that fires high precision, high power rounds of the micro missiles to activate twin rack of missiles that can be fired and seek toward targets. Hell yes. Hell yes. Now we're doing some damage. Launch a grenade which explodes on the ground. Oeps, die hebben we ook. We gaan het allemaal nodig hebben in ons wapenarsenaal. Nou ja, laten we deze ook gewoon pakken. Bullets. Ook geen overbodige luxe. Yep. Die moeten we dus in mijn wapen steken. That's how you do it. Switch, dit food folk is er alleen maar om je de hele tijd health te droppen. Bijna het idee dat die ook oneindig door blijven spawnen. Gadverdamme, wat was dat zeg. Ja, dat is ook zeker nodig. Ja.
hoppen, blijven hoppen. Het komt wel echt uit mijn gaming tijdperk, jongens. Quake, Doom, Wolfenstein, Unreal Tournament. Daar heb ik net een rocket. Jezus, kijk die Metal Gear hier, joh. Ik heb niet eens gezien. Dus ja, ik heb hem op D3 gespeeld. Toen zag hij er al behoorlijk polished uit, moet ik zeggen. Oh, shit. Zag je er al behoorlijk polished uit. Dus ik was best wel verrast toen Doom in eerste instantie was uitgesteld. Want die had natuurlijk vorig jaar moeten uitkomen. Ik weet niet of het nu te maken heeft met het feit dat Bethesda gewoon niet zo'n goed jaar heeft gehad. En absoluut geen risico kon nemen met op dit moment, denk ik, de grootste IP wat op korte termijn gaat uitkomen. Doom. En dat ze daarom maar het zekere voor het onzekere hebben genomen om deze uit te stellen. Om ervoor te zorgen dat deze gewoon helemaal top is. Want ze hebben natuurlijk Wolfenstein Youngblood gehad. Niet goed ontvangen. Fallout 76. Zeker niet goed ontvangen. Laten we absoluut ook niet Rage 2 vergeten. Een game waar ook heel veel mensen naar uitkeken. Maar uiteindelijk toch behoorlijk tegen bleek te vallen. En Doom lijkt het toch wel goed te gaan doen. Van wat ik er tot nu toe van heb gespeeld was tof. Ook de E3 demo was top. Wel heel erg moeilijk. Maar Bethesda had deze wel echt even nodig hoor. Shit, shit. Nee. Jezus, jongens. Hebben we massa mee, zeg. En ik blijf maar missen. Huh? Oeh, deze had ik nodig. Poh. Dat scheelde niet veel. Hier is er nog één. Down he goes. Ik heb niet aan, jawel. Beter ga je van deze game. Oh,
Ik heb ooit voor Game Kings Doom in virtual reality gespeeld. Dat is voor mij een onvergetelijk item, want ik werd zo verschrikkelijk misselijk. Nou, je ziet al hoe fast-paced het is. Ik speelde dat toen op PlayStation VR. En oh, ik werd zo ziek en ik was daarna echt urenlang ook ziek. Terwijl ik normaal best wel goed tegen VR ken. Je kan hem ook in VR spelen op PC trouwens. De game heet Doom VFR, Virtual Fucking Reality. Dikke aanrader voor de mensen die dat aankunnen, maar voor mij was het niet te doen. Chainsaw. Yeah. Heb ik alles in iedereen? Nee. Grappig is, ik blijf de hele tijd op reload drukken. Gewoon uit gewoonte. Een hekel aan het beest wat hier tegenover staat. Dat is niet normaal. Oh shit. Dat gaan we niet hebben. Ga iets gedaan. Oh, ammo. Dat is niet oké. Zenuwslopend. Ik mag alsjeblieft een makkelijk stukje, joh. The Khan Maker is nearby. She is inside that demonic citadel. I will mark her location on your HUD. The gathering of hell priests is located just above your location. My scans indicate there is a lift at the center of this facility. Zo, kijk dan. Wat ziet dit er gruwelijk uit, zeg. Op die artstijl. Deur. Godverdomme. Het zou wel fijn zijn als we Emma krijgen. Hoor dan, joh. Fast travel allows you to teleport to predetermined points in the map. Use it to find additional items and complete optional encounters. The Khan Maker is present at this gathering. When outside of her domain, she is, by all accounts, indestructible. Krijg je toch een glimlach van op je gezicht? Zo, die lijkt op de Scorn in Destiny. No man can pass through the gate. It is... Nothing! The sacrament of this world to the great Khan Maker will be made, and the energy will be restored once again. As it is written, from the souls of the non-believers! You will not save them from their judgment. You go.
too far this time. You cannot interfere. This is humanity's chance to repent, to give service to us. You cannot resist the will of the Khan Maker. Activating the portal now. For it was you who was meant to enforce it. Dat was hem, jongens. Het eerste level van Doom Eternal. Deze week dus uit in de winkels. Ik ben in ieder geval tot dusver er echt super enthousiast over. Hou Gamekings Gamekings.tv in de gaten voor de review. Ik doe de review samen met Skate en JJ, beide Doom-fans van het eerste uur. Hetzelfde geldt voor mij, maar geloof me, maak je geen zorgen. We zullen ook kritisch zijn als dat nodig is natuurlijk. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze Let's Play. En ik check jullie de volgende keer weer. Later!